De lampjes knipperen alweer, maar het is nog een week trobieten voor zowel het auto- als vaarverkeer die het normaal de Zielsterriet brengen bij Kallenbroeken. De N358 en de Bregen binnen intussen al een paar weken dicht en alle diekverkeer maakt terug Kalm hinnen. We zijn op dit moment bezig met het renoveren van deze bregen. Het beweegbare gedeelte, het stalen deel zeg maar, van de bregen, dat we oneind. En we zijn nu echt bezig om dat te vervangen. Dus vorige week is het nieuwe deel erin hong. Alleen een paar dagen daarvoor hier met asfalt er al heel te komen wat slechte plakken in beton zijn. Dus toen moest de hele planning omgooid worden. En uiteindelijk is zwaar dat ervoor dat we eigenlijk uitrennen in de werkzaamheden. En dat we eigenlijk een paar dagen extra nodig hebben om deze renovatie aan te ronden. Het oude Bregendek wie al meer dan 50 jaar oud en op sommige plakken zette de vermoeiing van het stiel in. Dus we zijn van dit Bregendek weer vervangen. En de leunings die er al in 1970 opzet binnen, die hebben we er ook al heel erg opgeknapt. En zo ben we eigenlijk, nou ja, dan komen we aan het laatste stukje van de computer van de Bregen, de bruggenbesturing, ja, die weet ik eigenlijk wel bijna aan eind. En dan moet dat ik maar vervangen worden, dan ben we in één keer klaar. De boppenbouw van de Bregen is grondig schoonmaken en kan ook nog tegen hier mei. Op 28 maart in de Joentijd kan het autoverkeer weer hoe de Bregen hinnen. De Bregen wordt van begin april al vanuit het Zwette Hoes in Ljouwert beginnen.